Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er een eis van 20 jaar is voor een ontvoerde ondernemer. Het Openbaar Ministerie op Curaçao heeft gisteren 12 jaar gevangenisstraf geëist tegen de handelaar Marvin T. Dit vanwege zijn betrokkenheid bij het transport van ongeveer 265 kilo cocaïne van Curaçao naar Nederland. Hij zou deel uitmaken van een criminele organisatie en valse identiteitsdocumenten hebben gebruikt. Marvin kwam in het nieuws toen hij begin 2024 in Veres werd ontvoerd en na 24 uur werd vrijgelaten. Later dat jaar werd hij gearresteerd op verdenking van drugssmokkel. Hij zit vast in Nederland, dat valt hem heel zwaar en hij ontkent betrokkenheid bij de drugshandel. De zaak wordt over 3 weken afgesloten en daarna heeft de rechter nog 3 weken om uitspraak te doen. Ongedocumenteerde bouwvakkers opgepakt. Dat gebeurde gisteren tijdens een grote controle bij een appartementencomplex in aanbouw in Santa Rosa. Daar werden 12 personen zonder verblijfsvergunning aangetroffen en 3 personen die geen werkvergunning hadden om op een bouwplaats te werken. Het gaat om mannen met de Venezolaanse, Colombiaanse en Peruaanse nationaliteit. En de extra meldt vandaag dat het opvallend is dat er geen enkele lokale werknemer op de bouwplaats aanwezig was. De controle is uitgevoerd door politie, BAP, SVB en SOAW. Alle betrokkenen zijn overgebracht naar het politiebureau waar de immigratiedienst de zaak verder afhandelt. Venezolanen opgepakt voor mensenhandel. Dat is een andere zaak. U herinnert zich vast nog het drama dat begin deze maand zich afspeelde op zee, waarbij verschillende mensen werden gered uit zee. 10 in totaal, eentje overleed daarna. Maar waarbij 14 mensen niet meer teruggevonden zijn. Die wilden met 2 bootjes naar Curaçao komen, maar de boten sloegen om. 2 van die personen zijn nu opgepakt op verdenking van mensensmokkel. Het gaat allebei om Venezolaanse mannen. Een van 39 en een van 40 jaar oud. Ze zijn gisteren opgepakt en de politie heeft de zaak verder in onderzoek. Aandacht voor veiligheidshuizen op Curaçao. Gisteren was het een bijzondere dag voor de medewerkers van het Zorg- en Veiligheidshuis Curaçao. Die maakt trouwens deel uit van de uitvoeringsorganisatie Justitiële Zorg Curaçao. En die krijgt financiële steun uit Nederland. En er zijn gisteren verschillende mensen, 4 medewerkers, die hun certificaat hebben ontvangen om hun kennis te kunnen toepassen om zo een geavanceerde aanpak te hanteren bij de aanpak van relationeel geweld. Een veiligheidshuis, een zorg- en veiligheidshuis is een huis waarbij mensen die thuis worden mishandeld, bedreigd, niet in een goede omstandigheden leven, terug kunnen trekken en in een veilige omgeving kunnen wonen. En er zijn nu steeds meer mogelijkheden daarvoor en er wordt ook goed geïnvesteerd in de kwaliteit van de medewerkers. Curaçao verliest met 2-0 van Kazachstan. Dat gebeurde tijdens het trainingskamp in Turkije. Daar is het Curaçaose nationale selectie momenteel tussen 17 en 24 maart. Ze bereiden zich voor op de wedstrijden van de Gold Cup deze zomer in Amerika. En natuurlijk nog de kwalificatiewedstrijden voor het WK. Een jaar later in Amerika, Canada en Mexico. Daarvoor werd gespeeld deze Kazachstan. Dat is geen hoogvlieger op de FIFA-ranglijst. Maar er is wel met 2-0 verloren. Later deze week, 22 maart, spelen ze nog een vriendschappelijke wedstrijd tegen Antalyaspor. En ook de wedstrijd tegen Kazachstan was een vriendschappelijke wedstrijd. Vandaag staat de Bustigente op het Brionplein. De minister van Gezondheid, Milieu en Natuur nodigt de bevolking van Curaçao uit voor de speciale activiteiten die daar plaatsvinden. Vanaf 8 uur is de Bustigente daar. En er wordt ook een ministerieel besluit getekend voor de aanschaf van 2 nieuwe tandheelkundige bussen. Op die manier kunnen meer mensen tandheelkundige zorg krijgen op Curaçao. En dat is belangrijk en nodig, zo blijkt keer en keer uit onderzoek. Spirituele retraite op Bandabao. Dat was op 13 maart. Hebben de 5 parochies van Bandabao, Westpunt, Lagoon, Barber, Soto, Terracora en Jandoret samen het decanaat van Bandabao een jaarlijkse spirituele retraite gehouden voor gelovigen in de omgeving. De editie van dit jaar had een bijzondere betekenis omdat deze werd georganiseerd in het kader van het jubileumjaar 2025.
uitgeroepen door paus Franciscus, die nog steeds verzorgd wordt. Het gaat iets beter met de paus, maar nog steeds niet heel goed. En er werd tegelijkertijd een uitnodiging gedaan naar alle gelovigen van heel Curaçao om op 23 maart deel te nemen aan de heilige pelgrimstocht. Die zal vertrekken naar de Mission Terra Cora richting de berg, die Cerro di Ararat. En daar kunnen mensen bijeenkomen op 23 maart, dat is aanstaande zondag. We gaan even over naar een break, zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. Het zijn verkiezingen morgen, dat zal niemand zijn ontgaan. Curaçao hangt vol met vlaggen, er zijn veel posters, er zijn veel aandacht voor de verkiezingen. Maar wat is er nou te zeggen over deze verkiezingen? Het lijken andere verkiezingen dan normaal, met andere aandachtspunten en ook een andere wijze van campagne voeren. En om daar een goed beeld van te krijgen, spraken we met Gino Bernardina. Hij volgt al 30 jaar de politiek op Curaçao als journalist. En hij heeft de afgelopen periode ook veel politici geïnterviewd voor zijn programma Tresor Cugino. Met hem spraken we over de verkiezingen van morgen, wat de speerpunten zijn, wat de belangrijke ontwikkelingen zijn en wat we kunnen verwachten. Kijk naar het gesprek met Gino Bernardina dat ik daarover had. Gino Bernardina, ik wil graag met je praten over de verkiezingen, die zijn belangrijk. Meer dan 30 jaar volg je dit. Dit zijn niet je eerste verkiezingen. Je hebt heel veel ervaring in de verkiezingen van Curaçao. Je hebt de afgelopen periode heel veel gesprekken gevoerd met mensen bij Tresor Cugino, veel partijleiders. Als je nu gaat zeggen, wat is het eerste gevoel van deze verkiezingen? Zijn ze anders dan voorgaande verkiezingen? Ja, deze verkiezingen zijn anders verlopen. Dus niet anders inhoudelijk. Het blijft natuurlijk hetzelfde. Het zijn statenverkiezingen. Je moet 21 leden voor het parlement kiezen. Maar het gevoel en de manier waarop, de datum van verkiezing is heel vroeg medegedeeld, al vorig jaar, ja. In januari volgens mij, 24. Dus iedereen wist dat de verkiezingen wanneer precies de verkiezingen zouden plaatsvinden. In de tussentijd vond er een verandering plaats in de constellatie van de regering. Ja. Er kwam een regeringscrisis, een van de regeringspartijen is eruit gestapt. In augustus was dat. In augustus vorig jaar en toen kwam er een andere partij en een onafhankelijk statenlid die steun gaven aan de regering. Toen dachten mensen, nou nu gaat het beginnen. Toen kwam eind van het jaar, iedereen is bezig, dus het hield weer aan. Daarna kwamen we in de carnavalstijd, traditioneel elk jaar begin van het jaar op Curaçao. En ineens in de laatste 2-3 weken gaat het heel snel, heel intensief. Maar het is alsof het opeens verkiezingen zijn. Opeens verkiezingen, in het begin heel stil, dus in december, januari heel stil en dan ineens nu zie je advertenties, mensen zijn op de radio, mensen willen debatten voeren, de anderen weer niet. Ze gaan de wijken in, dus het gevoel rondom de verkiezingen is anders. Sommige mensen zeggen ze willen meer informatie. Dit keer was de informatievoorziening vanuit de partijen niet zo erg goed.
Dus gevoelsmatig ligt het heel anders. Heeft het ook te maken, of wordt het juist versterkt door het feit dat er bij een belangrijke enquête van het kenniscentrum naar voren kwam dat er misschien wel een monsterzege komt van de MFK? Als je de enquête volgt, zouden ze heel veel zetels kunnen halen, heel veel stemmen en ook nog meer zetels. Dat andere partijen Het was een soort... minder gemotiveerd zijn? Of? Nou, volgens mij was het meer een soort wake-up call. Ja. Dus dat was te zeggen de eerste serieuze enquête die werd gepubliceerd door een kenniscentrum. Onafhankelijk instituut. Onafhankelijk instituut doet het vaker. Al een paar verkiezingen doen ze dat. En toen was het een soort wake-up call. Er was zoiets van, veel mensen wisten niet op welke partij ze zouden stemmen. We krijgen niet veel informatie. Waar staan die partijen eigenlijk voor? Er zijn een paar nieuwe partijen. We kennen ze niet. Ik weet niet eens of ik ga stemmen. Maar vanaf dat moment, dat was vorige week, 2 weken geleden. Ruim 2 weken geleden. Ja, aan het begin van de week. Toen was er een soort wake-up call. En mensen zeiden, er is iets gaande. Misschien moeten we toch gaan stemmen. We moeten meer gaan informatie zoeken. Waar staan de partijen voor? En dat kwam, met die enquête kwam een kentering in de campagneperiode. Zeker. En in het gevoelens hoe de mensen daarnaar kijken. Ja. Dat er een monster tegen wordt aangekondigd in de enquête, dat kennen we eigenlijk niet. Zeg maar de mogelijkheid dat een partij de meerderheid zou krijgen. In zijn eentje? Nee. Dat is ook iets heel bijzonders. Voor Curaçao zeker. Ja. Andere eilanden, zoals op Aruba, Sint Maarten. Hebben we het vaker gehad. Hebben we vaker gehad, maar in Nederland gebeurt het niet. Nee. En hier is het eigenlijk ook nooit gebeurd dat er één partij een meerderheid van de zetels binnen in het parlement krijgt in zijn eentje. Nee, dat is nooit gebeurd. Als dat gebeurt, stel dat het gebeurt, dan verandert er niks verder aan het systeem. Er blijft gewoon een regering en er blijft een oppositie in het parlement. Er blijft een oppositie in het parlement, alleen krijg je een situatie dat er maar één partij dus in de regering zit. En je weet het, net zoals in Nederland hebben we weer een coalitiesysteem. Dat zorgt voor de checks and balances. Ja. En dat is het uitgangspunt van het onze systeem. Parlementaire democratie. Ja, onze parlementaire democratie, het systeem dat we hebben. En tot slot gaan we nog naar internationaal nieuws, naar Bolivia. Want daar zijn protesten geweest tegen het tekort aan dollars en brandstof. Onder meer leden van de Aymara inheemse bevolking hebben door La Paz gemarcheerd om te protesteren tegen het tekort aan Amerikaanse dollars en brandstof. Dat deden ze gekleed in rode poncho's en zwarte hoeden. Ze wilden naar het Plaza Murillo, waar het presidentiële paleis zich bevindt, maar die werd geblokkeerd door de oproerpolitie. Sinds 2023 verkeert Bolivia in een economische crisis als gevolg van het tekort aan Amerikaanse valuta. Het land heeft bijna al zijn liquide internationale reserves uitgeput en die zijn nodig voor de import van brandstof. Die worden op de binnenlandse markt tegen gesubsidieerde prijzen verkocht. Behalve de inheemse bevolking was er ook nog een andere groep die aan het protesteren was en dat waren de bus- en vrachtwagenchauffeurs. Ook honderden lokale bewoners sloten zich aan bij het protest. Het is zo'n ernstige crisis dat sommige mensen die willen tanken tussen de 4 en 24 uur moeten wachten voor ze aan de beurt zijn bij het tankstation. Ongelofelijke situatie en daar wordt natuurlijk tegen gedemonstreerd. We houden het voor u in de gaten, net zoals we alles voor u proberen in de gaten te houden. En morgen met extra focus op de verkiezingen hier op Curaçao. Access Journaal is er dan op de gebruikelijke wijze, maar ook gedurende de dag komen we met updates. In ieder geval hoop ik dat u dan weer kijkt. Wij zijn er in ieder geval. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.